tijd en zo kijkt nu nooit meer iemand. Mag ik even kijken hoe kijken? Weet ik niet. Ja, starlighting kan. Ik kan niet weten. Begrafenis van een kerkring. Dat is uit 1954 hoor. Zij slaapt rustig. Vannacht ben ik terug. Vannacht smaakt als thee. Vannacht is licht als een zoekgeraakte ochtend 1935. De kamer is zouter. Vannacht speelt een roomgele vleugel in de tuinromances. De straat is een ondempbare put. Steeds gevuld met zekerder geluid. Spiegel van haast en niettemin leeg. Vannacht spelen de piano's allemaal. Alles is onveranderd, onherkenbaar. Finish by reading you two poems from a book of poems which I wrote for children, or which my publisher said were written for children. Poems are poems. If children happen to cotton on to some of them, well, it's a children's poem. But you can't just write a poem for a child and expect them to discard it at the age of 12 like a pair of short pants and never use them again. A poem's going to last you for the rest of your life. This is the difficulty of trying to write it. This one's called I Saw a Jolly Hunter. I saw a jolly hunter with a jolly gun, walking in the country in the jolly sun. In the jolly meadow sat a jolly hare, saw the jolly hunter, took jolly care. Hunter jolly eager, sight of jolly prey, forgot gun pointing, wrong jolly way. Jolly hunter, jolly head over heels gone, jolly old safety catch, not jolly on. Bang went the jolly gun. Hunter jolly dead. Jolly hare got clean away. Jolly good, I said. Ik heb altijd een innige liefde gevoeld voor mijn moeder en ook een grote bewondering. En van in mijn jongste jaren tot op heden toe is me dat bijgebleven. Zodat ik ten allen tijde af en toe in mijn proza en in mijn verzen steeds aan haar gedacht en dus ook over haar iets gezegd heb. Wel, ik herinner mij een gedicht van u. De gedichten staan hier op het einde van de verzamelde werken. Een gedicht van u getiteld Spijt, moedergedicht. Wil u dat niet eens voorlezen? Jazeker, met het grootste genoegen. Dat duurt trouwens niet lang. Het is het laatste wat ik aan mijn moeder gewijd heb. De anderen die zijn 30 jaar ouder dan dit gedicht. En dat gedicht, dat is dus spijt. Dat in gemelijke grillen ik mijn dagen kon verspillen. Dat ik haar voorbij gegaan of een steen daar had gestaan. Dat ik heel mijn zondig leven heb gekregen zonder geven. Dat mij alles heeft gesmaakt. Dat ik niets heb uitgebraakt. Dat ik niet kan herbeginnen, haar te dienen, haar te minnen. Dat ze heen is en voorbij. Bitter, bitter grieft het mij. Maar de jaren zijn verstreken en de kansen zijn verkeken. Moest die kist weer open gaan, geen stuk vlees had er nog aan. Priesters salven en beloven, maar ik kan het niet geloven. Nee, er is geen wenden aan. Als we dood zijn, is het gedaan. Ja, gedaan. Wat helpt mijn klagen? Wat mijn roepen? Wat mijn vragen? Wat ik bulder, wat ik zweer? Decho zendt mij alles weer. This poem is called Trapeze, and it's the title poem.
of my new book. See how the first dark takes the city in its arms and carries it into what yesterday we called the future. Oh, the dying are such acrobats. Here you must take a boat from one day to the next, or clutch the girders of the bridge hand over hand. But they are sailing like a pendulum between eternity and evening, diving, recovering, balancing the air. Who can tell at this hour? Seabirds from starlings, wind from revolving doors, or currents off the river. Some are as children on swings, pumping higher and higher. Don't call them back. Don't call them in for supper. See, they leave scuff marks like jet trails on the sky. Op de boot naar Amerika, na het ontbijt, ging hij op de rand van het zwembad zitten en versierde. Elke dag een andere, een journaliste, een fotomodel, een huismoeder. Wij, de andere schrijvers, vonden dat protserig. We waren jaloers. Hij had de wimpers van een meisje, de frons van eeuwen Italiaanse sceptis. Hij verzorgde zijn teint, zijn vingernagels, zijn schoenen. Weken doorkruisten wij het nieuwe continent, dagen in de hete auto met z'n vijven. Hij wou meestal sturen. Hij reed te hard, te zwierig, want hij was bijziende en te ijdel om zijn bril op te zetten. In de woestijn wou hij niet rijden. Achterin betoogde hij over structuur en concept, over uiteindelijke eindigheid, tot hij insliep in een geprevel van aftelrijmen. Het is 30 jaar geleden. We schreven toen poëzie zonder leestekens. Hij had met de partizanen in de bergen geleefd, dan wantrouw je spontaneïteit. Hij vond het schema in de meeste fonemen, prees het skelet in woorden en vrouwen. Italo, zet in godsnaam je bril op. Caro, vivere non basta. Toen al de tumor onder zijn elegante schedelpan. Ils étaient 20 et 100, ils étaient des milliers, nus et maigres, tremblants dans ces wagons plombés, qui déchiraient la nuit de leurs ongles battants. Ils étaient des milliers, ils étaient 20 et 100. Ils se croyaient des hommes, n'étaient plus que des nombres. Depuis longtemps leurs dés avaient été jetés. Dès que la main retombe, il ne reste qu'une ombre. Ils ne devaient jamais plus revoir un été. La fuite monotone et sans hâte du temps, survivre encore un jour, une heure, obstinément. Combien de tours, de roues, d'arrêt et de départ qui n'en finissent pas de distiller l'espoir. Ils s'appelaient Jean-Pierre, Natacha ou Samuel. Certains priaient Jésus, Jéhovah ou Vishnu, d'autres ne priaient pas, mais qu'importe le ciel. Ils voulaient simplement ne plus vivre à genoux. Ils n'arrivaient pas tous à la fin du voyage. Ceux qui sont revenus peuvent-ils être heureux? Ils essaient d'oublier, étonnés qu'à leur âge, les veines de leurs bras soient devenues si bleues. Les Allemands guettaient du haut des miradors. La lune se taisait comme vous vous taisiez, regardant au loin, regardant dehors. Votre chair était tendre à leurs chiens policiers.
me dit à présent que ces mots n'ont plus cours, qu'il vaut mieux ne chanter que des chansons d'amour, que le sang sèche vite en entrant dans l'histoire, et qu'il ne sert à rien de prendre une guitare. Mais qui donc est de taille à pouvoir m'arrêter? L'ombre s'est faite humaine, aujourd'hui c'est l'été. Je twisterai les mots s'il fallait les twister, pour qu'un jour les enfants sachent qui vous étiez. Vous étiez 20 et 100, vous étiez des milliers, nus et maigres, tremblants dans ces wagons plombés, qui déchiriez la nuit de vos ongles battants. Vous étiez des milliers, vous étiez 20 et 100. Oponthoud. Een blinde vrouw. Haar stok tast langs het hek, terwijl haar hond het natte gras besnuffelt, een plek zoekt om zijn darmen leeg te drukken. Zij wacht geduldig, tot de stank van drek haar in de neus stijgt en de strak gespannen riem haar waarschuwt dat ze weer kan zien. Song. Love has no other friends than those given it as us, in confusion of trust and dependence. We want the world a wonder and wait for it to become one out of our simple bodies and minds. No doubt one day it will still all come true, as people do flock to it still, until I wonder where they'll all find room to honor love in their own turn before they must move on. It's said the night comes and ends all delusions and dreams, in despite of our present sleeping. But here I lie with you, and want for nothing more than time in which to, till love itself dies with me, at last the end I thought to see of everything that can be. No, all vanity. All mind flies, but love remains, love, nor dies, even without me, never dies. Roltrap. Laatst was er in de bijenkorf een meisje, nog vrij klein, dat op de roltrap naar de top de enige wou zijn. Het was met haar nu eenmaal zo dat zij niet goed kon velen dat zij die roltrap telkens weer met anderen moest delen. Ze wou er heel alleen op staan, van onderaan tot boven. Dat was haar uitverkorenheid, zo wilde zij geloven. Vaak bleef zij wachten om de hoek op de begane grond, totdat de roltrap leeg was en geen mens er meer op stond. Dan sprong zij hoopvol op de trap, begon omhoog te stijgen en haalde dan soms haast de top. O, om wat van te krijgen, want altijd ging het mis. Dan kwam er iemand aan en ging nog voor ze boven was ook op de roltrap staan. Dan was het weer vergeefs geweest, dan telde het niet meer. Dan moest ze naar het begin terug, dan moest het nog een keer. Tot eindelijk op een koopavond, toch nog vrij onverwacht, de ongestoorde roltraptocht volledig werd volbracht. Er viel een doodse stilte. Maar het duurde niet erg lang of overal barstte jubel los en meerstemmig gezang. Er zwaaiden vlaggen overal en overal klonken bellen. En zie, daar kwam de directeur blij zijn kantoor uitsnellen. "Mejuffrouw toch," riep hij geroerd. "Dit is een groot moment. Ach, zegt u mij dan toch uw naam? Ach, maakt u zich bekend?" "Nee,"
zei het meisje toen. Daar moeten wij voor waken. Ik wou bewijzen dat het kon. Mijn naam doet niet ter zake. Осенний крик ястреба. Северо-западный ветер его поднимает над сизой, лиловой, пунцовой, алой долиной Коннектикута. Он уже не видит лакомой променад курицы по двору обветшалой фермы, суслика на меже, на воздушном потоке, распластанный, одинок. Все, что он видит, гряду покатых холмов и серебро реки, вьющийся, точно живой клинок, сталь в зазубренных перекатов, схожие с бисером городки Новой Англии, упавшие до нуля термометры, словно лары в нише, стынут, обуздывая пожар листьев. Шпили церквей, но для ястреба это не церкви, выше лучших помыслов прихожан. Он парит в голубом океане, сомкнувший клюв, с прижатую к животу плюсною, когти в кулак, точно пальцы рук, чуя каждым пером поддув снизу, сверкая в ответ глазною ягодою, держа на юг Рио-Гранде в дельту, в распаренную толпу, бунков, прячущих в мощной пене травы, чьи лезвия строит гнездо, разбитую скорлупу, валую крапинку, запах тени брата или сестры, сердце, обросшее плотью, пухом, пером, крылом, бьющееся с частотой дрожи, точно ножницами сечет собственным движимое теплом, осеннюю синеву ее же увеличивая за счет еле видного глазу коричневого пятна, точки, скользящей поверх вершины ели, за счет пустоты в лице ребенка, замершего у окна, пары, вышедшей из машины, женщины на крыльце, но восходящий поток его поднимает вверх, выше и выше, в подбрюшных перьях щиплет холодом, глядя вниз. Он видит, что горизонт померк, он видит, как бы 13 первых штатов, он видит, и из труб поднимается дым, но как раз число труб подсказывает одинокой птице, как поднялась она, куда меня занесло. Он чувствует смешанную с тревогой гордость, перевернувшись на крыло, он падает вниз, но упругий слой воздуха его возвращает в небо, в бесцветную ледяную гладь, в желтом зрачке возникает злой блеск, то есть помесь гнева с ужасом. Он опять низвергается, но как стенка мяч, как падение грешника снова в веру. Его выталкивает назад его, который еще горяч, в черте что, все выше, в ионосферу, в астрономический объективный ад птиц, где отсутствует кислород, где вместо проса крупа далеких звезд, что для двуногих высь, то для пернатых, наоборот, не мозжечком, но в мешочках легких он догадывается не спастись. И тогда он кричит, и согнутого, как крюк, клюва, похожий на визг ириней, вырывается и летит вовне механический, нестерпимый звук, звук стали, впившийся в алюминий, механический, ибо не предназначенный ни для чьих ушей, людских, срывающихся с березы белки, тявкающие лисы, маленьких полевых мышей. Так отливаться не могут слезы никому, только псы задирают морды. Пронзительный, резкий звук, страшней, кошмарнее ре диеза, алмаза, режущего стекло, пересекает небо и мир на миг, как бы вздрагивает от пореза, ибо там, наверху, тепло обжигает пространство, как здесь, внизу, обжигает черной оградой руку без перчатки. Мы, восклицая вон там, видим вверху слезу ястреба, плюс паутину звуку присущую, мелких волн, разбегающихся по небосводу, где нет эха, где пахнет апофеозом звука, особенно в октябре, и в кружеве этом сродни звезде, сверкая, скованная морозом, инеем, в серебре опушившем перья, птица плывет в зенит. В ультрамарин мы видим в бинокль отсюда перл, хрустающую деталь. Мы слышим, что-то вверху звенит,
как разбивающаяся посуда, как фамильный хрусталь, чьи осколки, однако, не ранят, но тают в ладони, и на мгновение вновь различаешь кружки, глазки, веер, радужное пятно, многоточие, скобки, звенья, колоски, волоски, бывший привольный, узор пера, карту, ставшую горстью юрких хлопьев, летящих на склон холма, и, ловя их пальцами, детвора выбегает на улицу в пестрых куртках и кричит по-английски «Зима, зима». Thank you and welterusten. In passant. Denk niet dat dingen die langdurig en lang bij voorbaat zijn gepland, het meeste vreugde in het wispelturig dagelijks gebeuren scheppen. Want hoe vaak loopt iets niet uit de hand en kapseist iets ter 11e ure, dat eeuwig, meenden wij, zou duren. Niks zo plezant als in passant. Gedraag je braafjes of balsturig, verzeil in zaken allerhand, de ene wat vunzig, de andere vurig, in wat voor pand je aanbelandt, in het klaverland, in het ledikant, zo buiten als binnen de muren, rechtlijnig of met veel figuren, niks zo plezant als in passant. Wees best dus niet al te ongedurig, wanneer bij toeval soms je tand getest wordt door iets wat te zuurig van smaak is of erg aangebrand. Wacht simpel tot de goede kant opduikt en nymfen of walkuren je onverwacht het leukste sturen. Niks zo plezant als in passant. Prins Karel, liever dan gedurig te mikken op iets amusant, zowel ver buiten als naburig, niks zo plezant als in passant. Age. He is thinking of everyone he ever knew, in no order, lets them come or go as they will. He wonders if he'll see them again, if they'll remember him, what they'll do. There's no surprise now, not the unexpected as it had been. He's agreed to being more settled. Yet, like they say, as he gets older, he knows he won't expect it, not the aches and pains. He thinks he'll hate it, and when he does die, at last, he supposes he still won't know it. Box, say it, you're afraid, but of what you can't locate. You love, yet distracted fear the body's change, yourself inside it. Ein Anagrammgedicht. Jede Zeile enthält alle Buchstaben jeder anderen Zeile. Es sind die Buchstaben des Titels. Kindesdank und Undank. Kandiskant und Endung. Dundiskank und Andenk. Dunktant und Endiskan. Denktund und Sinkanka. Dankus, Kind. Du kann den Dunktantikus annen. Din den Kankuk und das K und K-Kind, denn Duns und Kannung kann Deddis Kind duckend an das und das nacken. Kind, nun du Desack und dann Kindu. Kick du dann Sand dünn unkend und nick das dankend und dick nun an das und das Denkank undink. Andung, Stand und Kinke
Und es kommt an Kinktant, ukas dindund knackend. Toen mijn zoon Michiel geboren werd, toen had hij een van zijn 2 oren, dat zat onder zijn kin. Dat was helemaal niet doorgegroeid dat toen, hè, in de moederbuik. Daar is toen later door de plastische chirurg daar wat mee gedaan, een heel klein oortje. Maar hij had daar dus geen gehoor, of nauwelijks iets. En toen kwam hij op de Ammanschool terecht, de doven- en slechthorendenschool. En daar was daarvoor Michels leraar, gymnastiekleraar geweest, de Rinus Michels. Vandaar dat Michels ook altijd zo praatte dat je het geluid gerust achter kon zetten van de televisie. Als het geluid afzetten, hoorde je Michels nog. Want die praatte heel erg duidelijk. Maar het kwam van die school af. Ik heb daardoor altijd een sympathie voor die Michels gehad. Dus mijn zoontje kwam op die school en er was een meisje met 2 van die oortjes. En dan nam haar moeder haar op schoot. Die moeder had zich helemaal verzoend met dat kindje. En toen heb ik een liedje in de mond van dat kindje gelegd. Stille liedjes hoor ik graag. Dit zingt dus een doof kindje, hè? Ik kan je niet verstaan als je zo hard praat. Dus ik begrijp er niks van en jij wordt kwaad. Schreeuwen is een raar gezicht. Dus doe die mond met tanden maar gauw weer dicht. De storm beweegt de bomen met veel gezwaai. Wat heb ik toch een hekel aan dat lawaai. Geef mij dan maar dat bloemenlied, waarop je soms een vlinder dansen ziet. Ik weet nog van een keer dat ik slapen ging en moeder zong een liedje van lieveling. O, zo rustig en zo stil, o, zo stil, dat ik het nog kan horen, zo vaak ik wil. Dat was het lied van de stille liedjes. So this is the day the fat boy learns to take the jokes by donning funny hats, my Amaryllis, my buffoon of a flower. Your 4 white bullhorn blossoms like the sirens in a stadium through which the dictator announces he's in love. Then he sends out across the land a proclamation. There must be music. There must be stays of execution for the already dying. That's how your pulpy sex undoes me and your 7 leaves unsheathed. How you diminish my winter windows and beyond them, the Atlantic. How you turn my greed ridiculous. Now, it's as if I could believe in having children after 40, or walking these icy streets, greet sullen strangers like a host of former selves. So ask them in, of course, and listen like one forgiven to their crimes. Dance with us and all our secrets. Dance with us until our lies, like death squads sent to an empty house, put down finally their weapons, peruse the family portraits, admire genuinely the bride. Stay with me in this my exile or my returning, as if to fuck the tyrant one more time. Oh, my lily, my executioner, a little stooped here, listing. You are the future bending to kiss the present like a sleeping child.
Est-ce un reflet de ta moustache ou bien tes cris de mort vache qui les séduit? De tes grosses mains maladroites quand tu leur mets dessus la pâte, c'est du tout cuit. Les filles de joie, les filles de peine, les margotons et les germaines, riches de toi, comme dans les histoires anciennes, deviennent vierges et souveraines entre tes doigts. Entre tes dents juste un brin d'herbe, la magie du mot et du verbe pour tous les corps. Même quand tu parles de fesses et qu'elle rime avec confesse, ou pire encore, Bardot peut aligner les siennes. Cette façon de montrer les tiennes ne me déplaît pas. Et puisque les dames en raffolent, on ne peut pas dire qu'elles soient folles. Deo gracias. Toi dont tous les marchands honnêtes n'auraient pas de tes chansonnettes donné de sous. Voilà que pour l'heure des confitures, elles resteront dans la nature bien après nous. Alors qu'avec tes paquerettes pendra mon cœur fraîche à ma tête jusqu'au trépas. Si je ne suis qu'un mauvais drôle, tu joues toujours pour moi le rôle de l'Auvergnat. Het gaat over de liefde vanavond en zoals u weet is de liefde onverbrekelijk verbonden met ruzie. En dat aspect heb ik hier behandeld in een aantal teksten die ik dan maar gedichten noem, al doe ik dat met schroom. Want de ware dichter van ons beiden is natuurlijk Hugo. Hoe vaak heb ik niet, maar nee, jij. Want als je naar mij, maar nee, jij. Of heb ik soms niet, maar ja, ik. Jij denkt dat als ik, dat jij dan, zodat jij mij en ik niet. Als jij denkt dat ik dan, zal ik, zodat ik jou en jij niet. Dat komt gewoon doordat zijn vader eens, gewoon omdat zijn vader in zijn jeugd, doordat zijn vader in zijn jeugd gewoon al in zijn jeugd zijn vader toen. Omdat zijn vader ooit eens tegen hem, ooit gewoon eens in zijn jeugd hem tegen. Dat komt gewoon doordat zijn vader ooit gewoon hem in zijn jeugd toen ooit al eens. Ooit eens tegen hem en nooit zijn moeder. Nooit zijn moeder in zijn jeugd, zijn vader. Gewoon toen tegen hem zijn moeder ooit. Nooit eens in zijn jeugd, gewoon ooit vader. Dank u. Tragtasche. Läden für Süßwaren und Spirituosen, Magazine voll Essig, Bahnübergänge und Berberitzen, die Verstzeiler aus Zermatt mitgenommen ins Alter, schlecht verpackt, und bei jedem Einkauf fallen Tage aus den Taschen und der Neige d'antan hängt im Sohlenprofil, dass die Verkäufer flüstern und ein Lehrling kichert hinter dem Weinkrautfass.
Voorjaar. Het moet zo. Persephone opent, nog enigszins afwezig. Haar satijnzijden peignoir. Vouwt haar handen achter haar hoofd. Ademt diep in. Houdt haar adem even vast en ademt diep, diep uit. Nu, gewend aan het licht, begint zij te zien wat zij wist, nauwelijks al gehinderd door wat zij weet dat moet komen. Gemmeroogig is zij, haar haren zijn asblond, maar in haar nek ruikt het naar nu en naar nooit. O, als een bokje stortte het zich voorover en het likte de melk uit haar schelp. De tengere lelieachtige die zij ook is, duwt zich door haar koude grond omhoog en wordt zichtbaar vanaf nu. Juist daarom moest het zo zijn dat zij, haar tijd aangebroken, een gebogen grijze vrouw tot zich lokte, strelingen ontberend, maar bekend met de wijnkleurige zee en thuis in haar heuvels. De jaarlijks zo dralende ommegang, de late der wilde asperge, het souvenir dat een achtarm haar liet, het portret, haar brieven, de 6 kippen, haar 2 katten, of gewoon dezelfde weigering, dagelijks herhaald, zich te laten sterven. Je zult zich misschien afvragen wat betekent het souvenir dat een achtarm haar liet. Nou, ik ken een beetje dikkere, lieve Joegoslavische mevrouw die een expert is in het inktvissen vangen. Maar ze zette zich ook wel op haar dikke dijen vast. En zo heeft ze een souvenir van al die zuignappen al een jaar of 15. It's called Crusoe in England. A new volcano has erupted, the papers say, and last week I was reading where some ship saw an island being born. At first a breath of steam 10 miles away, and then a black fleck, basalt probably, rose in the mate's binoculars and caught on the horizon like a fly. They named it, but my poor old island's still unrediscovered, unrenameable. None of the books has ever got it right. Well, I had 52 miserable small volcanoes I could climb with a few slithery strides. Volcanoes dead as ash heaps. I used to sit on the edge of the highest one and count the others, standing up, naked and leaden, with their heads blown off. I'd think that if they were the size I thought volcanoes should be, then I'd become a giant. And if I had become a giant, I couldn't bear to think what size the goats and turtles were, or the gulls, or the overlapping rollers. A glittering hexagon of rollers closing and closing in, but never quite. Glittering and glittering, though the sky was mostly overcast. My island seemed to be a sort of cloud dump. All the hemisphere's leftover clouds arrived and hung above the craters. Their parched throats were hot to touch.
Was that why it rained so much? And why sometimes the whole place hissed? The turtles lumbered by, high-domed, hissing like tea kettles. And I'd have given years or taken a few for any sort of kettle, of course. The folds of lava running out to sea would hiss. I'd turn, and then they'd prove to be more turtles. The beaches were all lava, variegated, black, red, and white and gray. The marbled colors made a fine display. And I had water spouts. Oh, half a dozen at a time, far out. They'd come and go, advancing and retreating, their heads in cloud, their feet in moving patches of scuffed-up white. Glass chimneys, flexible, attenuated, sacerdotal beings of glass. I watched the water spiral up in them like smoke. Beautiful, yes, but not much company. I often gave way to self-pity. Do I deserve this? I suppose I must. I wouldn't be here otherwise. Was there a moment when I actually chose this? I don't remember, but there could have been. What's wrong about self-pity anyway? With my legs dangling down familiarly over a crater's edge, I told myself pity should begin at home. So the more pity I felt, the more I felt at home. The sun set in the sea, the same odd sun rose from the sea, and there was one of it and one of me. The island had one kind of everything, one tree snail, a bright violet blue, with a thin shell crept over everything, over the one variety of tree, a sooty scrub affair. Snail shells lay under these in drifts, and at a distance you'd swear that they were beds of irises. There was one kind of berry, a dark red. I tried it one by one and hours apart. Subacid and not bad, no ill effects, and so I made home brew. I'd drink the awful fizzy, stinging stuff that went straight to my head and play my homemade flute. I think it had the weirdest scale on earth, and dizzy whoop and dance among the goats. Homemade, homemade, but aren't we all? I felt a deep affection for the smallest of my island industries. No, not exactly, since the smallest was a miserable philosophy. Because I didn't know enough. Why didn't I know enough of something? Greek drama or astronomy. The books I'd read were full of blanks. The poems, well, I tried reciting to my iris beds. They flash upon that inward eye, which is the bliss of what? One of the first things that I did when I got back was look it up. The island smelled of goat and guano. The goats were white, so were the gulls, and both too tame, or else they thought I was a goat too, or a gull. Ba, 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 and shriek, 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 ba, shriek, ba. I still can't shake them from my ears, they're hurting now. The questioning shrieks, the equivocal replies, over a ground of hissing rain and hissing ambulating turtles got on my nerves. When all the gulls flew up at once, they sounded like a big tree in a strong wind, its leaves. I'd shut my eyes and think about a tree, an oak, say, with real shade somewhere. I'd heard of cattle getting island sick. I thought the goats were. One billy goat would stand on the volcano I'd christened Mont d'Espoir, or Mount Despair. I'd time enough to play with names, and bleat and sniff the air. I grabbed his beard and looked at him. His pupils, perpendicular, narrowed up and expressed nothing, or a little malice. I got so tired of the very colors. One day I dyed a baby goat bright red with my red berries just to see something a little different, and then his mother wouldn't recognize him.
Dreams were the worst. Of course, I dreamed of food and love, but they were pleasant rather than otherwise. But then I dream of things like slitting a baby's throat, mistaking it for a baby goat. I have nightmares of other islands stretching away from mine, infinities of islands, islands spawning islands like frogs' eggs turning into pollywogs of islands. Knowing that I had to live on each and every one eventually for ages, registering their flora, their fauna, their geography. Just when I thought I couldn't stand it another minute longer, Friday came. Accounts of that have everything all wrong. Friday was nice. Friday was nice and we were friends. If only he had been a woman. I wanted to propagate my kind, and so did he, I think, poor boy. He'd pet the baby goats sometimes and race with them or carry one around. Pretty to watch. He had a pretty body. And then one day they came and took us off. Now I live here, another island that doesn't seem like one, but who decides? My blood was full of them, my brain bred islands. But that archipelago has petered out. I'm old. I'm bored, too, drinking my real tea, surrounded by uninteresting lumber. The knife there on the shelf, it reeked of meaning like a crucifix. It lived. How many years did I beg it, implore it not to break? I knew each nick and scratch by heart, the bluish blade, the broken tip, the lines of wood grain on the handle. Now it won't look at me at all. The living soul has dribbled away. My eyes rest on it and pass on. The local museums asked me to leave everything to them, the flute, the knife, the shriveled shoes, my shedding goatskin trousers, moths have got in the fur, the parasol that took me such a time remembering the way the ribs should go. It still will work, but folded up looks like a plucked and skinny fowl. How can anyone want such things? And Friday, my dear Friday, died of measles 17 years ago come March. Hij draagt voor het 19e alfabet en dat gaat over kringen in het water en ik vertaal het niet. Dimitri Prigov. So I will read in Russian. I hope that all audience understand Russian without translation. А это как круги на воде. Будто такие большие круги на воде. Вовсе как будто и не круги на воде. Где-то, где такое, кое-где, еле-еле так, как круги на воде, даже не круги, они что такое, как бы это выразиться, едва заметное, неуловимое, быстрым промелькиванием глаз в сторону водящей, но самообнаруживающейся, как только мелькание, блик, направление, инстинктивный порыв всего живого, следовать ему живому, непредсказуемо заворачивая, и как круги на воде. Еле-еле так обозначимо, что и как круги на воде. Жуть, ну и как круги на воде. Зияние, может, провалы, может, какие огромные, как круги на воде. И как круги на воде. Как такие большие-большие круги на воде. Люди, как круги на воде. Мама, люди, как круги на воде. Ну и как круги на воде.
Очи, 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 круги, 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 круги на воде, на воде, на воде, на воде. Очи падают, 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 и как круги на воде. Растут, растут, разрастаются, как круги на воде, светятся, светятся, пропадают, вспыхивают созвездиями целыми, и как круги на воде. Тайфуном страшным вглубь, ну страшную, дальше, дальше. Насколько может следить воображение наше уже на ту глубину, где нет ничего, где как будто что-то схватывает, что отсутствующее невидимой силой, неодолимым дыханием, изничтожающим рта, обжигающего, испепеляющего, отнимающего, отбирающего, не оставляющего кусочки никакого трепещущего, и как тяжкие такие круги на воде. Глубь, глубь на глубину страшную, и дальше, дальше, вдруг черный, как Господи, круги спаси, сохрани их, на воде бедная, бедная, живет, не живет, не дышит, фонтаном обратом насквозь, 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 по ту сторону уже, и как круги на пустой воде. Хаос невообразимый, чернота, мрак, молчание, небытие и ничто. Мутное, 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 но просвечивает какими-то невидимыми кругами на воде. Как круги на воде, счастье, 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 круги на воде. Ой, как круги, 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 круги на воде, на воде, на воде, на воде. Круги на воде. Я душно, душно утопил, вижу, вижу, венны там, круги, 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 круги на воде. West-Vlaanderen. Dun lied, donkere draad, land als een laken dat zingt. Lenteland van hoeven en melk en kinderen van wilgehout. Koorts en zomerland wanneer de zon haar jongen in het koren maakt. Blonde omheining met de doofstomme boeren bij de dode haarden die bidden dat God ons vergeven voor wat hij ons heeft aangedaan. Mijn letters zijn West-Vlaanderen, duin en polder. En ik verdrink in u, land. Gij wordt een gong in mijn schedel en soms, later in de avond, een kinkhoorn, mei en kever, duistere, lichte aarde. This poem is called Haying. I don't know if where in California they still wrap hay round and round and round and round. Well, I'm from New England, and I'm turned into a country girl, moving out to Amherst, so. Scythe to root cut, rolled backwards into time, the hut round ricks lashed down foursquare with linen like bonneted and faceless women. Timothy and broom grass, so lately harvested for yield, tripoded, tethered in sunlight, brush-hogged. And here, on frozen ground, great bales of hay, hacked free, alfalfa oats in clover woven, pitchforked from truck beds for the horses.
We watched them years, their grazing. Heartbreaking now, such symmetry, which kept our earthly house. That you or I would ever cross the windrows of a field ripe for the haying, one or the other lost, head high until at last the field raked clean showed nothing but the seeds, crows circling, stumps and stones, such strident fog, the ghost crowds hauling willow baskets, cinched till their fingers bled, heads down over the husks stalked underfoot like thorns. I'd try on death to find you, gown made of grasses. Harvest time early, the loose hay drying in the mow, or knit from stores of birdfoot tripod, the greener the crop less packed, heaped in air-strung lofts of winter barns, or scattered here in almost spring, the last of it, what falls outside the fence clenched in my glove, kicked under slats to feed the brood mares. I have lain down across such orchard grasses on your grave, smelling the deep that keeps you, tasting snow, something gone out of me, forbidden, beyond birdsong or vision, mantle, trivial, worn by the living. There grazed wild violets, stroked fire-green moss that glows all winter clinging to the stone, slept there on top of you, as once we'd say, a mortal lie, I'll walk, I'll go with you. I've lapped your freeze and thaw, season of wildflowers, season of leaf fall, as close as I can get to you here on a bed of straw. Verdriet dat ze meedeelt, nu eens aan deze, dan weer aan gene, herkent oorsprong nog bestemming. Een reiziger, om zijn toekomst verlegen, kan, eenmaal aangekomen bij zijn bron, opeens zoveel gedronken willen hebben, dat hij, nauwelijks nog op weg door zichzelf, al verlangde naar het einde van dit eenzelvig hier. Deze aanhoudend brekende ogen, daarin telkens zich afspeelt het exempel, hoe de spin wevend is zijn wereld, hoe de heer des huizes met zijn bezem alles wegveegt, wegvaagt, en hoe tenslotte iets, alle ramen en deuren wijd open, meeslepend haast, zich in brand zinkt. My old cat dances. He has conceived of a republic of mice and a door through the fire, parables of the reinstatement of his balls. But not this night. Isn't there a storm in the light bulb? Condors circling the kittens' meals on the television screens. He heard once that people wearied of each other to escape unhappiness. In his lovely sufficiency, he will string up garlands for the moon's deaf guardians. Moving one paw out and yawning, he closes his eyes. Everywhere, people are in despair, and he is dancing. Een champot met een twanderke en een kraaltje kroos is voor de zieke de mar van Genève, de Giele Zee. De dichter bezieket de mar van Genève, de Giele Zee, handvast te jitten in een champot met een twanderke en een kraaltje kroos. Vrouw met paraplu. Ja, draagt zijn leefde als een paraplu. Een oranje paraplu. Car il pleut dans la rue. Want het megelt in de huizen,
want het sto rijnt op het laan. Maar de lietse skiere vrouw in het skiere heelal draagt de oranje paraplu. Oh nee, oranje paraplu draagt vrouw. En ja glimket als een fjerke, tikjend op de nullenhakjes. Elle chante dans la pluie. Ja, zongt sie stemmen uit de bline morren en blaast een tuut naar de betonnen wolken. Ja, laak het om de bittere stemmen en de grieze ketieren. Ja, laak het in vieren, vrouw met oranje paraplu. Elle danse bravant la rue. In de iepenbieren stritten giet ja doenschend. Maar de maskerleerse egen, maar de onuitvallige oermoed van een vrouw die een oranje paraplu had. Graurollend, Salz rundum die unlösliche Öde. Ich, mein Leib, fühlt es starren, das aufgerissene Auge, Meer. Und vor den Eisenrippen der Mühlen ins Schattenlose zieht der einsame Fuß die späte Schrift. Blind. Er kennt das Irren, mein Stab, der aus dem Stein das Wort schlägt. Und dann das innere Echo, Winter, Sommer der Hölle. Einmal, ausgeweidet vom Ölbaum, das Schaf hängt, Lachen, Weinduft, ein Tanz. Welt meint der Schritt. Im Mittag Flugzeug durchblinkt, lauschen die Steine. Vor Jahren 1000, einer ging hier vorüber, kannte den Schmerz, einen Staub, Wort tief im Wort, ging singend, der Stab sank, seine suchende Hand, in der andern aufgelesen ein Stein, blank in der Sprache des Himmels. Rot, sagte er. Steinglanz zerweht sein Lächeln. They were beautiful, the old books. Beautiful, I tell you. You've no idea, you young ones, with all those machines. There's no point in telling you. You wouldn't understand. You wouldn't know what the word beautiful means. I remember Mr. Archibald, the old man, not his son. He said to me right out, "You've got a beautiful hand. Your books are a pleasure to look at, real works of art. You youngsters with your ballpoints wouldn't understand. You should have seen them. My daybook and sales ledger. The unused lines were always cancelled in red ink. You wouldn't find better kept books in the city. But it's no good talking. I know what you all think. He's old, he's at it, he's living in the past, the poor old sod. Well, I don't want your pity. My 47th Christmas with the firm, too much to drink. You're staring at me, pitying, I can tell by your looks. You'll never know what it was like, what you missed. You'll never know. My God, they were beautiful, the old books. Ik zoek een dorp en daarin een huis en daarin een kamer, waarin een bed, waarin een vrouw en in die vrouw een schoot en in die schoot een parel. Daarnaar tast een vinger, waaraan een hand, waaraan een arm, waaraan ik. Die zoek ik. Het is prettig om klein en je lippen te zijn, schrijft I.I. Cummings. Het is nog veel prettiger om je met 4 lippen samen te schamen. Je bent zo onder elkaar met jezelf. Ik hou van jou, zo voorzichtig als misschien, zo ongelooflijk als ja,
Zo lang als we zullen wel zien. Gelukkig ben ik op tijd vertrokken om voor de nacht te eindigen in mijn vingertoppen. Call out the names in the procession of the loved. Call from the blood the ancestors, here to bear witness to the day he stopped the car. We on our way to a great banquet in his honor. In a field, a cow groaned, lowing, trying to give birth. What he called front leg presentation. The calf come out nose first, one front leg dangling from his mother, a fatal sign, he said, while rolling up his sleeves of his dress shirt and climbed the fence. I watched him thrust his arms entire into the yet-to-be, where I imagined holy sparrows scattering in the hall of souls for his big mortal hands just to make way. With his whole weight, he pushed the calf back in the mother and grasped the other leg tucked up like a closed wing against the new one's shoulder, and found a way in the warm dark to bring both legs out into the world together, then heaved and pulled, the cow arching her back, until a bull calf in a whoosh of blood and water came falling whole and still onto the meadow. We rubbed his blackness, bloodying our hands. The mother licked her newborn of us, oblivious, until it moved a little, struggled. I ran to get our coats, mine a green velvet cloak and his tuxedo jacket, and worked to rub the new one dry while he set out to find the farmer. When it was over, the new calf suckling his mother, leaving our coats just where they lay, we huddled in the car and then made love toward eternity. Without a word, drove slowly home and loved some more. De wereld zelf is nog nooit geweken om vergetelheid. Ontsnapt in enkele luttele zinnen uit een verstuivend boek. Door tegemoet te komen aan het aannemelijke, wordt zonder geweld niets naders ontlokt aan het gesloten front der dingen. Om zich te kunnen schikken naar zijn wezen, sluit de mens geboorte op in dood, verandert hij water in wijn, puimsteen in vissen, verlangen in hondsdraf. Eigenlijk keert een rivier slechts in tot zichzelf, alleen om de vluchtende vijand te achtervolgen, net zolang tot zijn bron daaruit voortkomt. Gedichte aufzuschreiben. Ein trockenes Flussbett, ein weißes Band von Kieselsteinen, von weitem gesehen. Hierauf wünsche ich zu schreiben in klaren Lettern. Oder eine Schutthalde, geröllgleitend unter meinen Zeilen, wegrutschen, damit das heikle Leben meiner Worte ihr ein Dennoch jedes Buchstaben sei. 2. Kleine Buchstaben genauer, damit die Worte leise kommen, damit die Worte sich einschleichen, damit man hingehen muss zu den Worten. Sie suchen in dem weißen Papier, leise, man merkt nicht, wie sie eintreten durch die Poren, Schweiß, der nach innen rinnt, Angst, meine, unsere und das Dennoch jedes Buchstabens. Ich lese nochmal. Kleine Buchstaben genauer, damit die Worte leise kommen, damit die Worte sich einschleichen,
damit man hingehen muss zu den Worten. Sie suchen in dem weißen Papier, leise, man merkt sich, wie sie eintreten durch die Poren, Schweiß, der nach innen rinnt. Angst, meine, unsere und das Dennoch jedes Buchstabens. 3. Ich will einen Streifen Papier so groß wie ich, 1,60 Meter, ich bin nur 1,58 Meter, aber egal. Ich will einen Streifen Papier so groß wie ich, 1,60 Meter, darauf ein Gedicht, das schreit, so wie einer vorübergeht, schreit in schwarzen Buchstaben, das etwas Unmögliches verlangt. Zivilcourage zum Beispiel, diesen Mut, den kein Tier hat. Mitschmerz zum Beispiel, Solidarität statt Herde. Fremdworte heimisch zu machen im Tun. Mensch, Tier, das Zivilcourage hat. Mensch, Tier, das den Mitschmerz kennt. Mensch, Fremdworttier, Worttier, Tier, das Gedichte schreibt. Gedicht, das Unmögliches verlangt, von jedem, der vorbeigeht, dringend, unabweisbar. Als rufe es, trink Coca-Cola. Ich will es nochmal lesen. Also, es ist, merkwürdig, also man sieht ohne weiteres, beispielsweise, wenn ich ein Ausländer wäre und ich würde schreiben Mitschmerz, so würde man sagen, heißt Mitleid bei uns. Also wir im Deutschen haben die Möglichkeit des Neologismus, wir können neue Worte bilden, aber das würde man, wäre sehr kompliziert, als gut deutsch sprechender Ausländer Mitschmerz zu sagen. Mitschmerz ist, also können wir, weil man Mitleid nicht mehr mag, ja. Solidarität, Fremdworte heimisch zu machen im Tun. Mensch, Tier, das Zivilcourage hat. Als erster soll Bismarck das Wort Zivilcourage benutzt haben. Und Mensch, Tier, das den Mitschmerz kennt. Ich lese es nochmal. Ich will einen Streifen Papier so groß wie ich, 1,60 Meter. Darauf ein Gedicht, das schreit, so wie einer vorübergeht. Schreit in schwarzen Buchstaben, das etwas Unmögliches verlangt. Zivilcourage zum Beispiel, diesen Mut, den kein Tier hat. Mitschmerz zum Beispiel, Solidarität statt Herde, Fremdworte heimisch zu machen im Tun. Mensch, Tier, das Zivilcourage hat. Mensch, Tier, das den Mitschmerz kennt. Mensch, Fremdworttier, Worttier, Tier, das Gedichte schreibt. Gedicht, das Unmögliches verlangt von jedem, der vorbeigeht. Dringend, unabweisbar. Als rufe es, trink Coca-Cola. Pasaron los años y la viuda dijo, ¿dónde estará aquel señor que siempre dormía conmigo? Los muertos siguen muriendo. Si le preguntan, diría que no sabe nada. Era de Nazaret, quinceañera, y se llamaba María. Él calla a su lado y ve la escarcha en el suelo. Era carpintero de Ribera y se llamaba José. Callan y el silencio junta sueño, ventisca y asombro. Callan y él duerme en su hombro tras de hacerle una pregunta. Cuando el sol en el portal entra y su luz reverbera, ella le contesta. Era como el sol por el cristal. Volk. Ik groeide op in volksbuurten als volksjongen. Ik bezocht wekelijks het volksbadhuis. Ooit had ik wel eens in een volksgaarkeuken af en toe de Volkenbond bij het Antropodok. Op de Albert Kuipmarkt bezoek ik graag een volkskoffiehuis, waar ik luister naar volkswijsheid uit de volksmond. Mijn moeder was volksvrouw, leed aan volksziekte of woede. Schoonhouden, voeten vegen, wat moeten de buren wel denken? Ik wierp wel eens een blik in een krant die zich het Volksdagblad noemde. En een van de kranten die ik lees heet de Volkskrant. Ik weet niets van volksaard of volkseigen. Ik ben geen volksmenner of volksschrijver. Ik speel in geen enkel volkstheater. Ik ben niemands volksvertegenwoordiger. Ik spreek namens geen enkele bevolkingsgroep.
Ik schrijf dit in mijn volkstuin. In het Nederlands. De taal van het volk. Waartoe ik behoor. Volk! Is er iemand? Volk! Unterm Schlern. Seit das fließen will der Schnee von der Seiser Alpe, versäumt, versäumt und mit gelben Fingern an die dürftige Luft, an meine einäugige Heimat geschrieben. Die Wörter, die Namen mit meinem Ohrring aus Sidon, Gold und Jahre werf ich dazu, Unrat die Mauern hinab. Hier, wo es heimlich war, wie der Moderduft aus den Betten, die ledernen Knechte und lüsternen Mädchen und keine Fackeln mitgebracht aus dem lustigen Herbst, nur Fleisch eingesalzen für den Untergang. Mit Wörtern und Namen, die mich im Turm hielten bei Wasser, will ich trinken. Once more the round. What's greater, pebble or pond? What can be known? The unknown. My true self runs toward a hill, more, oh more visible. Now I adore my life with the bird, the abiding leaf, with the fish, the questing snail, and the eye altering all. And I dance with William Blake for love. For love's sake. And everything comes to one as we dance on, dance on, dance on. Broer, het is hard, zei hij. Godverdomme hard. En onrechtvaardig. Voor het eerst word ik mager. Nog de herfst buiten. Een maïsveld tot de einder. Het woord valt. Einder. Eindig. En dan geen woord meer van hem. In zijn slokdarm de plastic slang. Hij hikt urenlang. Kan niet slikken. Nog beweging in de rechterhand. Die de linker draagt als een vette lelie. De hand steekt zijn duim omhoog. Hij blijft seinen tot in zijn laatste verval. Hij heeft wit kindervel gekregen. Hij knijpt in mijn angstige hand. Ik zoek nog naar een gelijkenis. De onze. De onrust van haar en het ongeduld van hem. Geen tijd voor tijd. Beider wantrouwen en goedgelovigheid. En ik beland in ons eerste verleden, dat van een wereld als een weide met kikkers, als een sloot met paling. En later, weddenschappen, tafeltennis, huishoudelijke wetten, de 52 kaarten, de 3 dobbelstenen en aldoor de tomeloze honger. Ik word oud in plaats van jou. Ik eet fazant en ik ruik het bos. Nu is zijn behuizing afgemeten. De machine ademt voor hem. Slijm wordt weggezogen, een ratel uit zijn middenrif en dan zijn laatste beweging, een lome knipoog. Zielsverhuizing, een ordening, een portie afgesneden. Het lijf nog verminderend. En dan plots in zijn gezicht dat dood was. Een frons en een kramp. En dan een gesperde, woeste blik. Ondraaglijk helder. De woede en schrik van een tiran. Wat ziet hij? Mij. Een man die zich afwendt. Laf verbaasd over zijn tranen. Dan is het morgen en maakt men de riemen los. En hij dan voorgoed.
sont nés près de Barcelone. Ils ont grandi en Australie. Ils se sont aimés à Paris. Mais ils s'en vont encore d'ici, les nomades. Ils ont habité la roulotte, les 4 planches qui cahotent, de Saint-Ouen au Sainte-Marie. Mais ils s'en vont encore d'ici, les nomades. Ni la couronne d'oranger, ni la cheminée de faux marbre ne leur mettent racine aux pieds. Ils ne sont pas comme les arbres, les nomades. Ils vont toujours de ville en plaine, il n'y a rien qui les retienne. Eux, c'est la route qui les mène, en dimanche comme en semaine, les nomades. Ils ont eu froid comme personne, ils ont chanté mieux que nous tous, mais c'est la route qui les pousse, avec des fifres à leur douce, les nomades. Qu'ils soient venus du fond des âges, tous les gitans, tous les tziganes, un violon leur a brisé l'âme, ils en gardent parfois des larmes, les nomades. Ni la peur de mourir un jour dans quelque ville frontalière, sans tenir la main d'un amour, ne les arrête sur la terre, les nomades. Et quand on voit sous les platans passer les mulets et les ânes, on a beau être des profanes, on voudrait suivre la caravane,